Hoe klein we zijn? Neem een wereldkaart of een globe. Als een mug op Nederland gaat zitten, zijn we niet meer te zien. Hoe kan zo'n land, zo'n mondiaal vlekje, soms zo reusachtig lijken? Wat is het geheim van Nederland sportland? Er is niemand binnen deze team dat denkt dat het belangrijker is dan het team. Op het moment dat je eigenlijk niet gezien werd en dat je eigenlijk je eigen waarde heel erg legde aan hoe je speelde. Dan was het, oh nee, op deze manier ga je niet redden. En dan denk ik, ja, ik heb hier nou. Het gaat om vuur. Het vuur dat bijna 100 jaar geleden voor het eerst brandde, hier bij ons nota bene, en dat nooit is gedoofd. Het gaat om alles uit jezelf halen, alle wegen bewandelen, alle onzekerheden uitgummen, alle twijfel overwinnen, alles doen wat in je mogelijkheden ligt. Pas dan kan het talent dat in je ligt te smeulen ontbranden. Pas als de basiselementen er zijn, kan iets opvlammen. Pas als het in jezelf brandt, kun je anderen aansteken. En pas als je anderen kunt aansteken, kun je een stadion, een land, een wereld een lichte laten zetten. Het gaat erom dat het blijft branden en om wat daarvoor nodig is. Brandstof, zuurstof, hitte, vuur. Dat moment. Net na een regenbui. De damp stijgt op van de grond, de wolken zijn nog bezig op te lossen. Je waagt je buiten. De druppels druppen nog van de takken en even is het alsof zuurstof tastbaar wordt. Alsof je longen 2 keer groter zijn dan normaal. Bomen, planten, geuren. De zon breekt door. Zoveel lucht dat je er licht van wordt. Wie wil leven moet blijven ademen. Wie topsport wil bedrijven, moet blijven zoeken naar zoveel mogelijk lucht. Daar zijn verschillende methodes voor. Je kunt op grote hoogte geboren worden en daar je hele jeugd doorbrengen. Maar dat is voor de meeste Nederlanders vaak lastig. Tweede mogelijkheid? Je maanden achtereen vestigen op een berg. Bij voorkeur een berg waar niets te doen is, waar de lucht ijl is en het licht scherp. Alleen, hoeveel sporters hebben die mogelijkheid? En hoeveel van die bergen zijn er überhaupt? Het kan efficiënter, beter en luchtiger. Ja, ik heb zin om te trainen. Zoek de ruimte. Of je team nu bestaat uit 20 mensen of uit 2, zoek de adem in het contact. Zoek de zuurstof in het gesprek. Blazer bij tijds, lucht bij. Een team is een tuin. Echt? Echt. Blijf planten. Ook als het goed gaat, woel de grond om, knip dode takken af en wiet het onkruid dat de grond uitdroogt en nieuwe zaailingen verdopt. Nee, dit kan gebeuren. En als het minder gaat, als alles stilstaat, blijf werken. Wieden, snoeien, mesten, creëer ruimte, creëer zuurstof. Zorg dat alles blijft groeien. Zorg dat de een de ander niet overschaduwt. Voorkom dat het geheel ontwortelt. Een tuin is een team. Alleen samen stel je iets voor. Alleen samen doorsta je de regen en alleen samen ben je erbij. Op dat moment. Als de zon doorbreekt en er zoveel zuurstof in de lucht is dat alles heel even vanzelf lijkt te gaan. Mijn naam is Jeroen Otter. Misschien ken je me wel als shorttrackcoach van de Nederlandse ploeg. We hebben geweldige momenten met elkaar meegemaakt. 3 Olympische Spelen, veel gewonnen. Maar we weten allemaal, mensen die veel winnen, verliezen ook heel veel. Maar die combinatie van die tegenslagen en die prachtige momenten, ja, die vormen je. En tegenwoordig ben ik werkzaam in het high performance team van Team NL. Als coach van de coaches, waar ik de coaches gewoon uitdaag met de vraag: waarom doen we de dingen die we doen? En zijn die ook nog werkzaam morgen en de dagen daarna? Nou, wil je komen tot die Olympische vlam, tot dat vuur, dan heb je een aantal elementen nodig. Brandstof
Dat hebben we in de vorige aflevering natuurlijk prachtig gezien hoe dat gebruikt wordt. Maar uiteindelijk moet die brandstof wel gaan branden. Daar heb je iets voor nodig. En dat moet blijven branden. Dat betekent zuurstof. Die zuurstof moet worden toegevoegd aan die brandstof. Dan ben ik echt benieuwd, hè? Waterpolo dames. We kennen ze natuurlijk al jaren. Olympisch goud in 2008. Ja, het is bijna net als in de golfslag in het water. Soms geweldig, soms wat minder. En ze zitten natuurlijk nu echt op een rise. Europees kampioen, wereldkampioen. Waar halen die zuurstof nou vandaan? De zuurstof is ademruimte. Ademruimte zorgt voor extra energie. En als je dat in en buiten het water juist kan inzetten, dan zorgt het juist voor hele mooie ervaringen. En dat ook als het minder gaat, dat je door kan. En dan hebben we natuurlijk onze geweldige 400 meter estafetteploeg van de atletiek. Onder leiding van de geweldige coach Laurent. Ja, die individuele sporters samen op die baan heeft weten te krijgen. En uiteindelijk met Ramsey Angela de 400 meter niet alleen voor de ploeg het zilver heeft gebracht. Niet alleen voor de atletiek, maar voor heel Nederland in Tokio zilver. En wat hebben we daarvan genoten? Dat er een veilige omgeving bestaat in een groep. Waar je dus ook gewoon jezelf kan zijn en jezelf ook kan blijven. En ook anderen hunzelf kunnen laten zijn. En ik denk dat datgene is wat mij heel veel zuurstof geeft. En wat is nou het geheim voor onze topsporters als het gaat over zuurstof? Naast mij zit Simone van der Kraats, 23 jaar, wereld- en Europees kampioen en topscorer van de laatste Olympische Spelen in Tokio. Naast mij Vivian Sebenic, wereldkampioen en 2 keer Europees kampioen zelfs. Vivi is heel doelgericht, toegewijd, maar ook heel lief voor de mensen waar ze heel veel om geeft. Nou, dit is Sabrina, zij is 33 jaar. Zij is onze captain. Voor mij is zij ook een hele grote inspiratiebron. Dit is Kitty Lin, ze is 26 jaar. En Kitty is het zonnetje van ons team. Ze is altijd super vrolijk en wil altijd dat iedereen zich heel goed voelt. Ja, ze is denk ik een beetje onze verzorgster. Echt een van onze kernwaarden is gewoon altijd heel hard werken en nooit opgeven. Ja, en er alles voor willen doen. Dat is wel echt wat iedereen in ons team op nummer 1 heeft staan. En ons team staat ook op 1 en niet het individu. Bedankt hè? Oh, je voelt je weer in je natuurlijke habitat. Oh yes. Het seizoen en zeker dit Olympische seizoen is gewoon super vol. En dat is gewoon wel eens moeilijk en zwaar. Ik denk dat je als topsporter zo intensief met elkaar samen moet werken en de grenzen op moet zoeken en de grenzen moet verleggen. En dat je nu in dit team ziet dat we ook, als we even rustmomenten hebben, onbewust elkaar toch opzoeken. En heel open met elkaar zijn en ook elkaar confronteren. En ik denk dat dat je alleen maar uiteindelijk verder brengt. En dat het de ervaring alleen maar mooier en rijker maakt. Wij gaan vandaag echt een mooie warming-up doen. Yeah! Hoe lang? Vrijdag. 3 minuten. En daarna met Richard. 5 minuten inspannen. Ik denk wel dat Eva daar ook heel duidelijk in is. Dat iedereen die in ons team zit, wat voor rol die ook heeft, is heel belangrijk. Al speel je de hele wedstrijd, al speel je misschien 1 wedstrijd op een toernooi, dat is net zo belangrijk.
En ik denk dat dat ook wel makkelijker maakt om daar voldoening uit te halen en ook tevreden mee te zijn. Want ik denk dat iedereen uit ons team dat zo ervaart. Laatste. Alles wat je hebt. 2, 1, go! Hij zal nooit boos worden omdat je iets heel hard geprobeerd en heel hard je best doet. En ik bijvoorbeeld iets gewoon echt niet begrijp, maar hij wil wel boos worden als je gewoon je best niet doet. En ik denk dat vind ik heel erg, dat Eva gewoon omschrijft. Hij is ook zijn eigen grootste criticus en verwacht het ook van ons dat wij ook gewoon heel kritisch zijn naar onszelf. Krijg positie 3 de bal, 1 stapje hoger. Niet hoger, ik bedoel richting positie 3. Ja, blijft ook 2 meter, maar wel, ja. Hoe spreek je je naam nou echt uit? Je hele mooie naam. In Grieks, ja. Het is Evangelos. Hier is in Nederland, het is Eva. Met passen, pak, wissel tempo met je dreiging, tak. Begon in 2015 als assistent bij onder 17. En sinds 2021, na de Spelen van Tokio, eindverantwoordelijk van de Asterix. Nou ja, je merkt soms wel dat hij echt nog aan het begin staat van echt zijn coachingcarrière. Maar hij heeft in de afgelopen 3 jaar echt heel veel stappen al gezet. Maar ja, weet je, hij heeft bijvoorbeeld ook bij de jeugd gecoacht. En jou heeft hij nog gecoacht, toch? Ja. Toen was hij gewoon echt nog heel emotioneel en toen de beer zat. Toen moest ze wat tegen en toen heeft hij wel pion geslopen. Dus kijk, dat doet hij temperament. Dat doet hij wel. Our head coach is Evangelos Voudesis. Ja, veel passie, soms te veel. Je kan het zien ook tijdens de wedstrijd. Achter jou, Brandte! Achter jou! Actief zijn, constant bewegen. Maar ook tijdens de trainingen. Ja, ik denk dat ik was een paar jaren jonger met iets minder ervaring. Ja, ik kon mijn emoties af en toe niet controleren, dus om dit op een goede manier te zeggen. Soms ben ik ook boos tijdens de wedstrijd, geïrriteerd over iets. En ik ga het zeggen. Ja, jongens, kom op. ja. Hij weet gewoon op het moment dat hij de controle verliest, dat het bij ons gewoon verkeerd uit kan slaan. En dat is denk ik wel lastig, want dat is wel een gedeelte wie hij is. En dat heb je misschien niet altijd in de hand, net zoals dat wij niet altijd in de hand hebben hoe we ons voelen op een wedstrijddag. Prima, go! Ik denk dat ik ben iets rustiger geworden de afgelopen jaren. Is dit nou een slechte wedstrijd? Je hebt een paar slechte momenten, maar je hebt natuurlijk ook een paar topmomenten erin zitten. Want als je zoveel punten terug kunt komen. Maar we moeten zorgen dat wij gaan de wedstrijd iets meer scherper staan. Is dat nou omdat we niet goed zijn opgewarmd? Of zijn we mentaal niet hongerig genoeg? Zijn we niet agressief uit die startblok? Dat is belastend. Ja. Wat maakt het nou dat je toch als individuele sporter onderdeel uitmaakt van een team? En waarom is de kracht van het team zo belangrijk voor het individu? Moet je eens nagaan, als ik dit horloge, dat bestaat ongeveer uit 200 onderdelen. Als ik die allemaal uitleg over een dienblad, dan loopt het natuurlijk niet. Maar de secondenwijze, dat is Ramsey. Die loopt zijn 400 meter en die kan alleen maar lopen als al die onderdelen op de juiste plaats zijn, het opgewonden is en dan gaat hij en dan haalt hij zijn beste resultaat. En dan merkt ook een individuele sporter het belang van team. Ik ben zeker nog, ik voel me onzeker in lange tijd. In wat voor team zit ik? Ja, een dierentuin. Ik ben wel naar de kapper geweest trouwens. Vandaag gaan we
200, 300, 300, 300, 200. 3 keer 300. Oh. Ja. Het is... Dit gaan we voelen. Je gaat het gewoon zien. Je gaat het zien. Oprecht, misschien komt dat oprecht wel gewoon op een positieve manier komt dat wel in de buurt. Want het zijn heel veel verschillende atleten. Echt, in mijn groep zitten heel veel verschillende persoonlijkheden. En op een of andere manier matcht dat. Ja, het matcht echt. Eind 2017, begin 18 zat ik hier fulltime eigenlijk. Al vrij snel. Toen ik hier kwam dacht ik, dit is wat ik nou niet per se wil, maar nodig heb. Eén omgeving, structuur. Ja, in de dierentuin. Ja, die breidde zich uit. Weet je. Het was eerst gewoon een kinderboerderij. Ik zat eigenlijk eerst in een vrij kleine groep waar Lieke toen eerst eigenlijk was hier op Papendal samen met Andrea toen en Joris. Nog steeds met de kleine groep die we toen hadden waren we al best wel goed met elkaar. De jaren daarna kwamen er wel wat meer mensen bij, maar op een gegeven moment toen echt het hele project 400 meter 400 hoorden werd gestart op Papendal. Toen ging iedereen dit. Wij zijn toen met z'n allen dus ook naar het projectje gegaan om maar zo te zeggen, weet je wel. Anders denken mensen dat jullie alleen maar mooi weer trainen. Ja, dat is niet. Hallo, geniet je? Kijk, daar hebben we dit voor. Wow. Nou, daar was die Marvin dan ook bij met Terrence en zo. En Femke kwam dan ook later. En toch, ook wanneer er nieuwe mensen kwamen, dachten we van... Ja, het is wel een ander persoon. Maar echt, het was gewoon nog een puzzelstuk. Gewoon wat, ja echt, het was nog een puzzelstuk wat er gewoon bij paste, ja. Ja. Dan kan je het mooi aan die andere kant geven. Dankjewel. Oh! Ja, cancel. Heel simpel gezegd, maar je hebt toch allemaal hetzelfde doel. Ik bedoel, op een gegeven moment, je grote droom, de Olympische Spelen, dat is voor niemand anders. Tenminste, ik hoop niet dat iemand denkt, ik haast genoeg. Ja, ik weet het niet. Maar iedereen werkt toe naar dat grote droom, weet je wel. Dus we steken elkaar heel erg aan, dat is het ook vooral. Hoe leuk is het als je gewoon een groep hebt. We zijn allemaal op een bepaald niveau en je presteert ergens op een wedstrijd en iedereen is daar voor de support bijvoorbeeld. Het zijn van die simpele dingen, maar... Nou nee, dat is verkeerd wat ik zeg. Voor mij is het simpel, omdat ik ga al best wel lang met zo'n grote groep. Maar niet iedereen heeft dat. En soms vergeet ik hoe blessed ik eigenlijk ben met zo'n groep. Er zijn genoeg atleten die ook alleen trainen of van groep zijn gewisseld omdat het niet klikte. En ik kan van geluk spreken dat het voor mij gewoon vanaf moment 1 eigenlijk heeft gewerkt. 40-9, 42-1. Ja, dan kom je als coach een team binnen, of dat nou de stafleden zijn of je sporters zelf. En als je dan merkt dat er een disbalans is, ja, dan heb je een serieus probleem. Maar ja, problemen zijn er om opgelost te worden, dus ga je echt aan de slag. Waar ligt nou uiteindelijk de oorsprong van die disbalans? En hoe kan je die eventueel oplossen op korte termijn, maar in ieder geval als fundament voor de toekomst op te bouwen binnen een team? Nou, ik denk ook wel dat het juist nu zo opvalt hoe we elkaar motiveren en hoe we elkaar naar een hoger niveau tillen. Omdat dat is gewoon niet zo vanzelfsprekend, hebben wij ook in het verleden gemerkt.
ook teams die hard werkten, ook die wel hetzelfde doel hadden, maar waar de balans in het team toch een beetje zoek was. En dat we niet allemaal op één lijn zaten. En uiteindelijk wel hetzelfde doel, maar dat schuurde hier en daar toch een beetje. En kijk, op dat moment was dat ook oké en we gingen ook met z'n allen heel hard werken om daar toch het beste uit te halen. En het was niet per se fout, maar nu we weten hoe het ook kan zijn en als het goed zit, merk je best wel duidelijk het verschil wat dat stukje saamhorigheid eigenlijk nog kan brengen. Wat zijn de spelregels nou? Oké, je mag 1 move doen en dan mag de ander reageren en dan is de volgende. En dan mag je maar dan moet je freezen. Maar je moet, als je bent bewegen, dan mag je 1 beweging maken. En je moet zeg maar, als het hier zit, dan mag ik 1 beweging, daarna is Sabrina 1 beweging, daarna Lola 1 beweging. Als team heb je gewoon, denk ik, ook een relatie met elkaar. Wij zien onze familie, onze partners en dergelijke zien wij minder dan deze meiden. Dus het belangrijkste is dat je heel vaak met elkaar zit, tot vervelend aan toe, maar wel gaat uitspreken van hé, dit wringt er en waar staan we nu en waar moeten we naartoe? En ik denk dat dat wel een verbeterpunt is als je kijkt naar Tokio. En terug naar de Spelen van Tokio. Wat is misgegaan in onze mening is dat wij hadden fundamentele problemen tijdens het toernooi in Tokio. Dus wij hebben problemen dat moesten opgelost worden, echt eerder in het proces. En dit problemen dat hebben met communicatie te maken. En niet communicatie in gespeeld, maar basiscommunicatie. Weet je, respect en dit soort van dingen. Dus wij hebben niet goed gedaan. Nee, weet je, mijn rol was, ik zat toen ook wel echt in het team en ik speelde toen ook wel veel, maar ik zat niet in het team. Voor de winst in deze wedstrijd, in deze kwartfinale. Voor doorgang naar de strijd om de medailles. Garda. Oranje verdedigt tevergeefs. Het is Silagi die de beslissende binnenschiet. Het Olympische avontuur voor Oranje eindigt in de kwartfinale. Hongarije gaat door naar de strijd om de medailles. Toen het verstikkend was, tenminste op het moment dat ik misschien wel verstikkend voelde, waren ook echt momenten dat ik ook dacht, oké, weet je wel, ik ga niks zeggen. Dat ik gewoon niet mezelf was, omdat ik ook echt dacht, dat is misschien beter voor het team. En dat is ook wel heel moeilijk, omdat ik dan ook dacht van ik kan ook niet mezelf zijn, want dat is beter voor het team, zeg maar. Je hebt natuurlijk op een gegeven moment heb je gewoon een teamcohesie en die wordt gewoon gecreëerd door heel veel factoren. Maar dat betekent niet dat iedereen zich daar ook prettig bij voelt. Alleen, uiteindelijk wil je natuurlijk wel naar de Spelen en je wil dat doel bereiken. Je wil goud winnen, dus je past je heel erg aan. Het was geen team, het was één groep van sporters. Super getalenteerd groep van sporters, om duidelijk te zijn. Alleen, wij konden niet communiceren. En dat kan in één team, maar dit moet gebeuren eerder in het proces. En dit was een super harde les voor ons team. Dat is een zware kluif. Ja, dat je dan ook nog denkt, oh jee, straks lukt het niet, weet je wel. Er zijn geen fouten, alleen maar les. Nou, dat was vandaag. Minder speel je eigenlijk of hetgene wat je niet vaak gegeten of hetgene wat je niet tegen de tegenstander gaat doen. En dat betaalt zich direct uit in negatieve zin. Toen ik heb met iedereen gebeld. Dit was mijn eerste actie. Ik heb met alle meiden gebeld. Hij heeft gewoon eigenlijk eerst heel duidelijk zijn normen en waarden neergelegd bij de groep. Van dit is wat ik wil gaan doen en dit is waar je aan moet conformeren. Wil je lid zijn van dit team? Lekker weer. Oh, heerlijk. Ik heb aan alle meiden hetzelfde verhaal verteld. Het verhaal was dat wij zitten in de trein. In de trein
Wij zijn allemaal hetzelfde. Ik verwacht respect. Of ben je niet eens met onze missie in de trein, dan graag in de volgende halte, ga maar uit. Omdat dit is de beste voor jou en dit is ook de beste voor het team. Wij starten met volgende op 4-5. En wij starten met 3 en je hebt 10 tot 12 seconden aanval. Persoonlijk heeft Eva me ook nog gewoon, ik zat in Amerika, alles uitgesproken wat in ieder geval in het verleden lag. En ik en Eva lagen elkaar niet heel goed toen. Maar voel je dan wel de vrijheid om dat dan wel te zeggen? Nee, ja. Nee, eerst niet. En, maar uiteindelijk heeft Eva het heel goed aangepakt, vond ik. Hij is ook heel eerlijk naar mij geweest. En daardoor heb ik in ieder geval persoonlijk ook toen gewoon echt opnieuw begonnen met dit team. Dat heeft hij met heel veel mijn denkbeeld gedaan. En daardoor echt voor gezorgd dat we gewoon echt bij de nullijn starten. Ja. Ook al zijn we misschien hele ervaren meiden in het water, maar gewoon als team echt gewoon, weet je, we gaan op nul beginnen. En met die openheid en eerlijkheid, daar heeft hij gewoon echt blijven doen. En nu is hij echt mijn favoriete coach. Ja. Dat is echt mooi hoe dat opslaat. Wij moeten proactief zijn met niet achter te blijven. Nou ja, je merkt gewoon dat hij heel erg nadenkt over alles zeg maar, wat hij doet. En dat hij ook echt wel probeert in te denken, oké, wat is echt het belangrijkste voor een team? Hij is er denk ik wel echt van overtuigd dat als mensen gelukkig zijn, dat ze beter zijn. Als persoon ook, dat heeft hij ook heel vaak gezegd, hè? Dat hij het heel belangrijk vindt dat we goede personen zijn. En niet qua waterpolo, maar ook gewoon daarbuiten. Dat je oprecht geïnteresseerd bent in elkaar en nou ja, dat je voor je omgeving zorgt. Een van de karakteristieken van deze team is dat er is niemand binnen deze team in de water of in de staf dat denkt dat het belangrijker is dan het team. Maar ik denk wel dat het ook voor dit proces richting Parijs zo waardevol is geweest dat wij weten van hey, in Tokio ging dit en dit ging niet goed. Hey, in een teamproces, dit moet er beter. Hey, inclusief staf, dit moet er beter. Want dat heeft ons veel geleerd, maar ook hard gemaakt. Ik denk dat deze team is een soep, maar echt super pittig. Het is een spicy pumpkin, een pittige soep. We zijn constant aan roeren. Het is echt een goede team, maar we zijn constant bezig. Als coach heb je natuurlijk een hele belangrijke taak. Dat team is meer dan alleen maar die ene individu die het geweldig doet. Het is die groep uiteindelijk die het verschil gaat maken. En dan begrijp je dat je als coach natuurlijk wel beschikbaar moet zijn. Op het moment dat er vragen zijn. Dat je beschikbaar moet zijn voor degene die iets proberen te melden. En dat gaat niet altijd vanzelf. Wat is een rode? Dat vind ik een goede vraag. Qua bereikbaarheid, ik had het bij Laurent van het begin en bij Bram kwam dat later. Dat is het. Ja, ik heb nu gewoon heel vaak, of bij een wedstrijd of whatever, dat ik wil dat ze gewoon binnen 500 meter van me zijn. Weet je wel? Let's go, come on! En dat vind ik dan al fijn. Ik hoef niet eens per se ik heb niks te melden of zo, maar... En ik denk, ik kan niet zo goed beschrijven wat het is, maar dat is wel de uitstraling die ze hebben voor mij en ik denk voor heel veel uit de groep. Ja. Let's go, one to go. Just grab some. Now I have that thing. Ik heb wel eens een keer tegen Laurent gezegd dat hij dus ook wel de uitstraling geeft van, zolang je jezelf blijft, kom je er ook wel. Dus snap je? Keep a good form, keep a good form, keep a good form, on the way, on the way, on the way. Come on, come on, come on, come on. Vooral omdat bijvoorbeeld bij een training, wanneer we dan gaan battelen, dan is er kans dat je anders gaat lopen, puur omdat je aan het focussen bent op diegene naast je, weet je wel. Terwijl je bent ook al op niveau als je gewoon jezelf blijft. Snap je? Let's go, boys, come on! Come on, doe de finish. Let's go, let's go, let's go! Maar dat vertaal ik dan ook weer naar
gedragsvormen en dat soort dingen, weet je wel. Omdat wij natuurlijk allemaal gewoon verschillend zijn, ja. Ik denk zeker dat hij een Ramsey-filter heeft en een Femke-filter en een Lee Marvin-filter, ja. Voor de ene net wat meer aandacht wanneer het bijvoorbeeld minder gaat en voor de ander is het gewoon, ja, snap je? Het is gewoon voor iedereen een filter. Stay relaxed, go for the line, let's go! Keep the read on Messiah, let's go! Ik functioneer ook het best als ik gewoon mijn eigen kan zijn. Of wanneer ik in een omgeving ben waar niet een soort judgmental houding of aura hangt. Of natuurlijk kan je elkaar wel aanspreken op, bijvoorbeeld stel je voor je komt structureel te laat of whatever. Hè. Dat zijn andere principes, vind ik zelf. Iedereen heeft bijvoorbeeld ook zijn eigen kledingstijl of de manier van make-up doen of whatever, snap je? Dat moet gewoon toegelaten worden. Uiteindelijk draait het erom wat voor tijden je hier loopt, wat voor tijden je loopt op de baan. En als datgene erbij helpt, who am I to judge, weet je wel? Dit is Evelien. Oh. Wat vind je nou van Ramsey? Ja. Ik weet niet of je Ramsey in één woord kan omschrijven, denk ik niet. Nee, daar heb je een heel woordenboek voor nodig. Een beetje zoals dit weer, zeg maar. Ja, met de mood swings. Dat is überhaupt waarom ik ook voor atletiek gekozen heb. Omdat ik het hier eindelijk soort van mezelf kon zijn. Ja. Ja. What the fuck? Hoi, ik ben Isaiah Boers. Welkom bij de dagvlog. En dit is niet de eerste keer dat jullie mij zien. Het is 2024, vandaag is wat? Het is regenachtig. 19 april, het is regenachtig. Met mijn vriendinnetjes. Met je vriendinnetjes. Ik heb zin om te trainen. Er is een camera. 2 schoenen. Je komt met deze en dan nu weer je dat. Ik heb het net ook al uitgelegd. Ik had luisteren omdat ik naar kapper wilde gaan. Ik ga mijn kapper ook met deze. Oh nee, ik wil... Hij heeft gewoon een outfit voor de kapper. Ja. Helemaal voorkomen dit. Bye, can see you in Paris. Vooral op school, ja. Voordat ik echt met de top kon meedoen, zeg maar, binnen atletiek. Ja, toen was ik niet echt bezig überhaupt met atletiek. Dat deed ik gewoon daarnaast, maar ik was gewoon een vervelende straatjongen. Ja, echt. Ja, heel vaak in de probleem gekomen. Heel vaak. Ja. Ik sta gewoon naast de helft, want ik ben in de camera. Heel gelijk ook. Maar het kwam ook weer voort uit het feit, zeg ik zelf, dat ik niet helemaal serieus werd genomen. Niet per se door mijn klasgenoot, maar vooral door docenten. Mensen met autoriteit. En nogmaals, ik ben nu nog steeds gewoon heel erg ADHD. Ik ben overal over de place, ik denk over van alles na. Maar ik had heel erg het idee dat op school moest het allemaal zo gaan. En als je daar buiten viel, dan was je dan gelijk anders. Of dan was het, oh nee, op deze manier ga je het niet redden. En denk ik, ja, look at me now. Weet je wel? Attack the ground and not wait and push. Wait and push. Maar het was vermoeiend, omdat ik daar toch wel het gevoel had van ik kon niet helemaal mijn eigen zijn. Want je bent, nou hoe oud? 13, 14, 15. Dus natuurlijk, je bent sowieso op zoek naar jezelf. Maar het feit dat ik wel bewust was van het feit dat het heel erg belemmerend is of zo, dat vond ik wel vervelend. Ja, dat vond ik wel echt vervelend. En ja, op een gegeven moment als je dat dan merkt en je kent er niks mee, ja, dan ga je dus gedragen als hoe ik dat deed. Staat dit op beeld? Wacht, wat is dat teken? Je hebt toch zo'n teken? Je hebt toch zo'n teken? Je hebt zo'n teken, toch? Als er paniek is, heb je een teken in je hand die je kan doen. Tot het atletiek kwam. Dat was een beetje een redding dan? Ja, ja, zeker weten. Ja, dat vind ik echt. Ja, dat vind ik echt. Atletiek was de juiste afslag. Ja, we gaan het zelf doen. Ja, nou, dus je tijd is gebaseerd op rem, zeg maar? Ja, klopt. Ja, dat is het. Het moet op jou gebaseerd zijn. Ja. Ramsey is nog steeds ranglijstaanvoerder, hè, dus dit seizoen. Omdat je dan toch op school merk je heel veel groepen. Heel veel verschillende groepen met dezelfde persoonlijkheden in de groep. En toen ik op atletiek kwam, merkte ik dat er van alles rondliep.
maar toch liep er één groep, zeg maar. Nou, Suppose heeft 2 keer gewonnen. 1 keer, ja, de eerste keer niet. Maar laten we zien als hij onder druk kan. Met 4 mannen. Ik ga 20 meter lopen en dan laat ik een beetje los en ik win. Let's go. Goeie. We challengen elkaar in de training en dus op een funny manier en het is gewoon leuk en je rent snel, dus ja, je houdt het ook voor. Dus we zijn wel moe, maar omdat we elkaar een beetje challengen en gewoon dingen op de bord en zo schrijven, dan pushen we toch naar die extra limit. En dat is überhaupt waarom ik ook altijd heb gezegd van atletiek is de meest diverse sport. Want je hebt verschillende onderdelen, je kan, weet ik veel, slank, wat forser, sterk, minder sterk, lang, kort. Het maakt allemaal niet uit, je ziet het allemaal. Je ziet het echt allemaal en dat was voor mij echt een moment dat ik dacht van oké, het bestaat. Ja. On your mark, set. Het is echt alles eromheen wat de sport ook maakt. Hè? Dus de sfeer en de verschillende onderdelen aan zich, hè, dat maakt het voor mij echt. Ja, dat maakt het voor mij. Ik zie mezelf nou niet kogelstoten, dat niet per se, maar toch, het maakt het echt. Hey, come on, relax. Come on. 761. Ramsey is een geweldige jongen. Hij geeft die vibe in die groep. Ramsey is gewoon Ramsey en ik love hem met al mijn hart. Yes. Ja. Doei. Hey, doei. Prioriteit binnen een team is natuurlijk dat je een gezamenlijk doel hebt en dat je er ook 100% achter staat. Maar om dat doel te benoemen moet je goed kunnen communiceren. Communiceren dat gaat natuurlijk alleen maar op het moment dat er een goed vertrouwen is. Dat je het kwetsbaar durft op te stellen. Dat een coach en dat de sporters ook heel erg luisteren naar de minderheid. Degene die misschien een afwijkend idee heeft om dat doel bereikt moet worden. Dus de communicatie is key. Ja, weet je, met Salp dan als capt, nu hebben we het wel heel erg getroffen ook. Ik was echt duidelijk met Sabrina. Wees jezelf. Ik wil niks meer, niks minder dan jezelf te zijn. Weet je, die Sabrina is een voorbeeldfunctie. Zij zet letterlijk iedereen in zijn kracht. Ze weet heel goed wat er moet gebeuren. Maar ze weet ook heel goed hoe het was om jong te zijn en hoe moeilijk het toen voor haar was om haar plekje te bemachtigen en je op je gemak te voelen in het team. Ik denk dat Sap wel echt ervoor heeft gezorgd dat we een soort van verbinding, voor een bepaalde cohesie samen. Dat doet ze nog steeds en dat doet ze supergoed. Het is eigenlijk vaak in die training daarvoor of zo, weet je wel, dat we dan nog iets bespreken of zo. En dan komen er soms wel wat vragen, maar nu weten we gewoon wat we moeten doen. Sabrina is de beste en de belangrijkste persoonlijkheid binnen waterpolo in Nederland. Ik praat over in het geschiedenis van de Nederlandse waterpolo. Ik kan niet deze team voorstellen zonder Sabrina. Ze gaat eruit. Oh, je hebt prijs boven je hoofd. Ja, die hebben we daar opgehangen. Als we dan gingen puzzelen, dan konden we gewoon daar kijken. Je hoeft het niet moeilijk te doen. Oké, dit stukje ga ik voor. Ja, en ik denk dat ten opzichte van de jaren hiervoor dat er meer ruimte is voor eigenlijk elke persoonlijkheid. Waardoor mensen ook gewoon kunnen floreren eigenlijk. Ja, Kitty is daar denk ik één iemand van. Shot op Kitty hoor! Shot op Kitty! Shot op Kitty! Ja. Waar ligt het Kitty? Wij moeten echt in het begin van de wedstrijd echt starten zoals altijd. Oké? We moeten echt alles geven, geconcentreerd zijn. De 1-op-1 duels, stel dat komt in 2 minuut voor, bijvoorbeeld vanaf positie 5, wees klaar. Het is één wedstrijd dat wij moeten in het begin van de wedstrijd de boodschap duidelijk geven. Nee, niet vandaag. Succes en veel plezier.
Nou, Sabrina heeft mij echt geaccepteerd. En die echt hard. Ja, voor mij is Sabrina echt letterlijk... ik denk ook helemaal wat reden dat ik hier ben. Zij accepteert ook echt wel. En ze heeft sowieso helpt ze mij enorm in het water en ook erbuiten. Ook gewoon wat ze net zei over, weet je, we sturen. Ze weet dat het team nodig heeft. Dat voelt ze heel goed aan. Echt die kwetsbaarheid laten zien van... het is niet altijd goed weer. Het moet niet altijd alleen maar hard, maar je kan ook echt menselijk zijn. Ik vind het gewoon heel mooi iemand die zeg maar zo goed is en zo ervaren en waar je zoveel respect voor hebt, dat die je zo gerespecteerd en gezien kan worden. En op het moment dat je eigenlijk niet gezien werd en dat je eigenlijk eigenwaarde heel erg legde aan hoe je speelde, had ze wel gewoon echt dat ze zo valt van joh, het maakt niet uit wie je kutwedstrijd had. Het maakt niet uit hoe je een goede wedstrijd was. Ook al scoorde je er 4, ook al had je 4 peetjes, dat kan niet, maar dat doen we gewoon. Weet je wel, zij was gewoon echt van joh, de persoon is de persoon en je bent niet je prestatie. En daarom waardeer ik zelf gewoon enorm. Dus ja. Als mensen was mag, dan gaan die wijven helemaal kapot maken. Nou, in een meer neemt de bal goed mee naar de achterlijn. Geeft de balen de tijd om te schuiven, oké? Vol overtuiging en felheid. Aida, let's go. 3, 2, 1, 10! Ik vind altijd dat SAP staat altijd op het moment dat we dat even nodig hebben of zo. Je ziet net, we hebben doelpunten nodig. SAP heeft even 2 contra's. Ze maakt een steal contra, doelpunt. Ze heeft gewoon superkrachten. Laatste kans nog. Aarts is mee. Alles op alles. Keeper mee naar voren. Daar gaat ze. Ze is buitenaards. Is ze dat ook in de aanval? Geweldige paas en prachtig afgemaakt. Het is Nederland-Hongarije. Wordt besloten vanaf de penalties. Rogge! Hij is gestuit. En daarmee is Hongarije door naar de halve finale. De wereldkampioen ontroond. Well, we have to keep going. This is the game. You win or you lose. And this time it goes to Hungary. I think we've really fought it to the end. And that is the power of this team. We keep going. Ik baal onwijs natuurlijk dat we niet in de top 4 zitten. Maar ik denk dat we naar het positieve moeten kijken. We hebben ons hartstikke goed weer teruggeknokt. En wel laten zien dat we gewoon nooit opgeven. En dat is goed nieuws voor de toekomst. Daarom is het ook niet erg om af en toe te verliezen of dingen niet te behalen. Want daar leer je het meest van. En daardoor kunnen we wel de grootste stappen zetten. Dat is heel cliché, maar het gaat erom hoe je weer opstaat natuurlijk. En hoe lang je in dat nare gevoel blijft hangen, hoe minder je ermee kan doen, zeg maar. En dat is gewoon belangrijk dat we dat ons wel beseffen. Als je verliest, daarna kan je weer groeien. Dit is iets dat in je hoofd gaat. Zoveel momenten en dit kan gebeuren. Dit kan gebeuren. Maar weet dat niet. Het is niet met 2 benen op de grond of whatever. Nee, wij zijn nederig genoeg en het gaat goed komen. Laten we eerlijk wezen, we hebben niet best gespeeld de afgelopen wedstrijden. Maar we hebben wel laten zien dat we altijd blijven gaan. En dat we terug kunnen komen. En dat we voor elkaar door het vuur gaan. Ik zou hier wel graag een bruggetje naar willen maken, omdat ik heb het ook wel eens tegen Vief gezegd. Want ik ben het helemaal met eens met hoe SAP dit doet, maar Vief heeft hier ook echt een super belangrijke rol in. En laat je maar. Ja, mij ook. Ja, maar ik meen het wel, want het is, SAP doet dit fantastisch. Maar we winnen deze wedstrijden, we hebben deze toewijding. Ook door de dingen, de cultuur die Vief neerzet. En Vief is er ook voor iedereen. En Vief straalt ook uit wat het is om goud te winnen, maar ook om nu voor de 5e plek te spelen. Dat mogen mensen ook weten, want daar heeft ze knijthard voor gewerkt. Hij is voor op de plaat gegaan, is er weer opgestaan. Is ze er voor anderen, zijn anderen voor haar. Spreekt ze zich wel uit als de anderen het moeilijk vinden. Maar dat is niet makkelijk. Want je gaat ook gewoon tegen muren lopen. Je gaat mensen krijgen die zeggen, joh, je bent zwart-wit, ik ben het niet met jou eens. Maar ze zoekt wel elke keer naar de manier om het goed te brengen. En met goede intenties. En dat mogen mensen ook best weten. Echt lief. Ja. Ik was eigenlijk niet van plan om te gaan huilen, maar... Congratulations!
is zwemmen! Ze wisten niet, hadden ze helemaal kapot gemaakt. Gaan ze nu een beetje hoog? Ik dacht aan het einde ook echt, ze kunnen niet meer. Dus ik kan ook niet meer, maar zij al helemaal niet meer. Ik kan niet, maar zij kan ook. Ja, 2 vingers en haar neus. Zie je die? Op het moment dat je al wat langer in de sport zit, dan ga je ook pas je zegeningen tellen. Dan merk je hoe belangrijk het is dat je binnen een team hebt kunnen opereren. Dat je gesprekken hebt kunnen voeren. Dat je hebt kunnen communiceren op het hoogste niveau om een dagelijks doel, een wekelijks doel of misschien wel dat einddoel Olympische Spelen te bereiken. En dan merk je dat de samenstelling van zo'n team ongelooflijk helpt om uiteindelijk jezelf als individu te ontplooien. De pandemie was voor ons echt een gouden periode. Voornamelijk omdat we geen afleiding hadden. Het was eigenlijk gewoon één ding, trainen en that's it. Omdat we een doel hadden, Tokyo 2020 was dat dan. Dat valt voor ons allemaal weg. Het was ook nog niet eens bekend van, wordt het dan verplaatst? Hoe nu verder? Wat is onze eerstvolgende wedstrijd? Waarvoor zijn we aan het trainen? Maar goed, iedereen had dezelfde vragen. Ik kan me voorstellen dat het voor ons ook weer dus in de groep waren er ook weer verschillende soorten gevoelens. Maar we konden het er wel met elkaar over hebben. En vooral hoe we er ook uitkwamen met elkaar. Ja, echt topfit. Ja, echt topfit. That is on. Heeft hij nog de benen? Zoveel races gelopen hier. Onze series, dus de halve finales, gingen eigenlijk best wel goed. Alleen de andere landen waren ook heel goed. Dus wij waren er net door, hè? Met een kleine Q. We zaten gewoon in de finale. Ik weet niet zo goed hoe de andere jongens erover nadachten, maar ik had echt zoiets van, wow, we staan in de finale. Let's go, dames! En toch op het laatste moment, de laatste 10 meter is het volgens mij zelfs, dat ik dan de atleet van Botswana nog net kon inhalen. Dat we gewoon net tweede werden. Ik moest het thuis brengen. En dan Botswana. En dan Angela. Hou die ontspanning. Angela. Ja, hij maakt het voor Nederland. Die is ongekend. Angela wel voor zilver zelfs. Angela. De borst naar voren. Ja, zilver voor Nederland. Hoe is dit toch mogelijk? Tja, ja, Bonneveld, ja, daar ben je. Ja, maar je ziet mij ook. Ja, dat klopt toch? Ja, je ziet me ook. Ik was alleen maar bezig van, wat is er nu gebeurd? Kijk, natuurlijk achteraf, nogmaals, als zie je het filmpje en denk je van, hoe bijzonder is dit? Dat dan weer die dames van onze team die dan, überhaupt wat deden ze daar? Maar, snap je gelijk wat, nou ja, goed, prima. En dat je dan op de baan kon stormen en dat we dat moment met elkaar konden delen. Ja, dat is toch, ik had niks liever gewild. Echt niet. Dat was echt mooi. Niet echt meegekregen dus, maar het is heel mooi. Het is echt mooi. Uiteindelijk heb ik dat niet met elke medaille, maar het is toch als een team een medaille haalt, dan hebben we toch wel zoiets van, wij hebben een medaille gehaald, dus snap je? Ja, al was je er geen onderdeel van, maar het is gewoon een collectieve prestatie. Ja, ik ben echt geblest met zo'n groep. En andere mensen, heel veel andere atleten hebben dat ook niet. Dus als wij dus dan ook in contact komen met andere atleten op trainingsstages of onbekenden, of als ik bij mijn oude club ga en ik spreek daar wat atleten, dan komt altijd de groep, als onderwerp komt het omhoog, weet je wel. En op dat soort momenten heb ik inderdaad wel een gevoel, of nou, niet per se het gevoel, maar dan wil ik ook de groep representeren. Weet je wel, van dit is inderdaad wie we zijn en
dit kunnen jullie ook zijn. De hoe, nou ja, nogmaals, Monsternet is vrij natuurlijk, maar dit zijn een beetje de elementen, weet je wel, dus dat zou ik je graag willen meegeven. Snap je? En het komt, in principe komt het vrijwel altijd neer op dat je gewoon je eigen moet blijven, maar op een of andere manier lukt het toch altijd om van elkaar te blijven leren met een principe van een ander. Meer van, oh zo zou ik dat zelf helemaal niet doen, alleen omdat jij het nu doet, we werken toe naar hetzelfde doel en uiteindelijk lukt het ons beiden, dan misschien kunnen we van elkaar misschien ook wel wat meenemen, ja. Dus dadelijk nog eentje wat mij betreft, hetzelfde. En dan op de back straight, dan gaat ineens voor jou de zon schijnen, is het 35 graden en je loopt op de baan en potje. Ik denk dat het heel menselijk is om soms te denken dat je het alleen moet doen. Of dat je het alleen zou moeten doen. Maar dat je het zal verbazen hoeveel je hebt aan iemand met andere kwaliteiten. Dat zou ik graag willen meegeven. En het may not work out, dat is het risico. Maar nogmaals, ik denk dat je zal verbazen hoeveel je hebt aan de mensen om je heen. En veel mensen zien dat niet in, of nog niet in. Maar ik heb heel erg gemerkt, iemand die heel erg van een bepaalde structuur houdt, zeker in bepaalde zin ook eigenwijs kan zijn. Hoe ik nu samenwerk met andere mensen, dat had ik nooit gedacht. Vroeger, nooit. Echt nooit. But it's working out. Ja. Lekker. Jij vindt het leuk. Lekker racen, lekker doodgaan. Lekker doodgaan, jongen. We weten allemaal dat er uitdagingen komen. Die 1445 dagen na de volgende Olympische Spelen. Er zitten natuurlijk geweldige momenten in, maar er zitten ook heel veel hobbels in. Er zitten struikelblokken in. En uiteindelijk zijn het die uitdagingen soms waarvan je dan denkt, oh, ik ben zo ver weg van waar ik naartoe wil. Maar het zijn juist die uitdagingen om dan met elkaar te spreken, kwetsbaar te zijn, je stem te kunnen doen gelden. En daar heeft een coach een hele belangrijke rol in. Je moet een keuze gaan maken, want de tijd tikt. Ja, dat heb ik niet. Wat denk je? Oké. Hoi jongens, vandaag Italië. Wij starten de wedstrijd echt vol aan pressing. Wij proberen vol te pressen. Ik denk dat we nu wel het echt in het team hebben dat buiten het water hoeft niet iedereen zich continu aan te passen. En dat geeft gewoon, ja, dat zorgt er gewoon voor dat we heel veel plezier hebben met elkaar en dat iedereen ook heel goed met elkaar kan. Vet toch wel uit in Nederland? Ja, het zat wel gewoon elke poolwedstrijd vol, maakt niet uit tegen wie je speelde, zeg maar. Dus het is super vet en echt heel leuk. Ook juist omdat we af en toe bijvoorbeeld tegen Kitty zeggen, volume, even iets zachter, weet je wel. Ja, en dat zorgt er wel echt voor dat Kitty gewoon zichzelf kan zijn en dat ze weet wanneer het misschien wat minder moet. En dat ja, als je een compliment krijgt, weet je ook dat het gewoon echt oprecht is. Wij praten niet hetzelfde taal, maar wij zijn op hetzelfde lijn. Deze team moet inspireren. Deze team moet jonge meisjes inspireren. Deze team moet een voorbeeldfunctie zijn voor iedereen in Nederland. Ik denk dat je echt moet kijken naar elkaars kwaliteiten. Zeker in een team, je zit niet bij elkaar omdat je in beginsel elkaars beste vrienden bent. Maar mensen zijn daar wel voor een reden en omdat ze iets goed kunnen of omdat ze daar een bepaalde taak in hebben. In plaats van, we zijn altijd een beetje geneigd misschien om te kijken naar, oh die doet dit en die doet dat, dat is irritant. Terwijl meestal hebben juist ook andere karakters of andere persoonlijkheden echt ook wel andere talenten en andere kwaliteiten. En als je die van elkaar kan accepteren,
ik denk dat je daar echt heel ver mee kan komen, omdat je dan echt elkaar aanvult en sterker maakt. Persoonlijk vind ik ook gewoon naar elkaar omkijken. En dat kan ook in het bedrijfsleven. Dat moet overal met je vrienden. Gewoon echt wat liever voor elkaar zijn dan. Ja. En dat maakt gewoon je leven echt een stuk leuker. Ja. Want wat je uitstraalt, krijg je ook gewoon echt terug. Ja, en ik denk in combinatie met jezelf leren kennen. Dus wie ben ik? Waar sta ik voor? Waar sta ik nu en waar wil ik naartoe? Als je jezelf kent, dan kan je ook excelleren binnen een team. We merken eigenlijk uit de verhalen, zowel uit de atletiek als van de waterpolo-dames, dat het woord team, dat je iets samen moet doen. Dat je voor synergie zorgt. Dat die heren 4 keer 1 5 wordt. Daar kom je mee op een podium. Ja, en dat het niet erg is om een conflict aan te gaan, gesprekken te voeren op het hart van de snede en tegelijkertijd wetende dat je dat allemaal doet om het beste uit het team en uit jezelf te halen. Dus als je een investering doet, doe dat altijd in een team. En ook gewoon de kans durven grijpen of je droom achterna durven jagen. Als iets niet lukt of je bereikt iets niet, dan leer je ook zoveel onderweg. Dat er eigenlijk geen falen is, zeg maar. Ja, dan hebben we natuurlijk gehoord hoe belangrijk die brandstof is. En we hebben uit de verhalen begrepen dat die zuurstof, die constante zuurstof richting die brandstof nodig is. En uiteindelijk hebben we dan nog maar één ding nodig. En dat is hitte. Ik heb geen seconde heb ik me eigenlijk na Tokio en Olympië gevoeld. Ja, daar ontbrak het een aantal jongens, vond ik, aan vertrouwen van wie ben ik, waar kan ik en waar wil ik naartoe. Dat je voor een race klaar ligt en dat je best wel onzeker over jezelf bent. Ja, we moesten ons eerst wel even herpakken, omdat we zijn er toen echt een keer hard afgevaren. En vervolgens heb je heel veel aan elkaar gehad dat je het vertrouwen weer op ging bouwen. Ja, dan zullen mensen blij zijn, zullen mensen teleurgesteld zijn. Ja, dat hoort nu eenmaal even bij de topsport, het is niet anders. Wil jij niks missen van onze topsporters tijdens de Olympische Spelen en een uniek kijkje achter de schermen krijgen in Parijs? Volg ons snel en mis niks van Team NL. Ik ben een vlag. Ik vind dit wel echt heel dichtbij. Ja, ik dacht ik ga het niet doen, maar... Hey, we hebben een matching tattoo. Kijk hier, de 400 en de 400. Mijn zoontje, dit ben mezelf. Ja, dit is de shadow. Maar ik heb, kijk hier, dit. En ik heb deze. Dit is KLM. Dit is KLM! Ja, ik heb Transavia trouwens. Dat vond ik ook leuk. Hier, ik zit bij mijn kantoor. Ik heb een mooi uitzicht. Je mag niet klagen. Uitzicht op zee is dit.